Hoi allemaal, welkom bij deze nieuwe video. Het is een diamond painting video. Ik heb weer een diamond painting video voor jullie gemaakt en er zit een hele leuke rebus in. Kijk snel even verder. Ik ga jullie even laten zien wat ik ga diamond painten en we gaan hem ook even samen painten. Hoe leuk is dat? Ik heb het natuurlijk wel een beetje versneld, zodat het niet een hele lange video wordt. Geniet ervan en kijk snel mee wat we gaan maken. Voor deze video ga ik twee pakketjes uitpakken met daarin paasstickers. Ik vond het wel heel erg leuk om voor Pasen een aparte diamond painting video te maken. Dit zijn diamond paintings die, ja, dat zijn stickertjes. Dus we gaan ze even uitpakken. Ik heb ze bij AliExpress besteld. Ik zal kijken of ik het link hieronder in de beschrijving kan delen. Maar we gaan ze eerst even uitpakken. Die even aan de kant. Dan gaan we eerst deze even uitpakken. Zoals altijd zit er een bakje bij met een pennetje en plakgom. Steentjes. Heel schattig. De voorbeeldjes bij gedaan. Zo moeten ze gaan worden. En hier zijn de stickers. We hebben deze en deze stickertjes. En we gaan er zo meteen eentje uitkiezen om te gaan diamond painten. Ik ga dit eventjes weer bij elkaar neerleggen. Dan laat ik jullie even het andere pakketje zien. Hier zitten natuurlijk ook weer een bakje met een pennetje en een plakkom zit erbij. Nog meer steentjes. En ze laten dus ook zien per setje steentjes voor welke stickers dat is. En deze. Hier zitten wat meer stickertjes in. Die zijn hetzelfde als de andere. Maar dat geeft niet, want ik heb gastkinderen die het ook superleuk vinden om dit te doen. Die heb ik ook al. Maar dit zijn wel andere. De andere kleurtjes. Superleuk. En hier ook met Happy Easter. Ik ga er even eentje uitkiezen om te gaan diamond painten voor jullie. Ik ga het even in bakjes doen. En dan ben ik zo weer bij jullie terug. En dan gaan we samen painten. Ik heb ervoor gekozen om dit paashaasje te gaan diamond painten. Ik heb al een beetje gekeken welke symbolen en letters we gaan gebruiken. Die heb ik hier verzameld. Ik werk gewoon uit het zakje. Ik doe steeds wat in het bakje. En heb ik het vaker nodig dan, nou, heb ik hier ook meerdere bakjes liggen. Zo werkt het wat sneller. Want met zo'n klein stickertje ben je eigenlijk zo klaar. Ik haal hier de folie eraf. Ik kan hem gewoon helemaal afhalen. Want ja, het is eigenlijk iets wat heel snel klaar is. Ik knip een klein hoekje van dit zakje af. Ik doe wat in het bakje. Zo. En we gaan painten. Ik vond dit keer wel super leuk om iets met Pasen te gaan doen. En jullie gaan in deze video ook een rebus krijgen. Die rebus die mogen jullie oplossen. En als je de rebus hebt opgelost, dan vind je daar een naam van een YouTube kanaal. En we hebben dus met elkaar een soort van reeks gemaakt. Met allemaal, ja, we noemen het paas-event. En nou, vandaar dat ik ook voor Pasen eigenlijk nu aan diamond painten ben. Ik heb zoiets van, ja, ik vind het dan wel leuk om ook echt iets voor Pasen dan te doen. Als je aan het eind van al die rebussen, want van het ene kanaal kom je dus bij een ander kanaal terecht. En als je dus alles hebt opgelost, dan kun je dus een prijs winnen. En wat die prijs is, dat is nog even geheim. Maar ja, gewoon super leuk om met andere YouTube kanalen bezig te zijn. Om met elkaar leuke video's te maken. En op deze manier leren jullie ook wat meer YouTube kanalen kennen. Misschien zit er ook wel een leuk YouTube kanaal bij waarvan je denkt van, nou, die kende ik helemaal nog niet. Die ga ik ook op abonneren. Ga ik ook eens wat vaker naar kijken. Die maak vast ook hele leuke video's. Ja, zo met elkaar leren we elkaar ook beter kennen. Het is gewoon super leuk. Het is één grote YouTube-familie. Ik denk dat je in een kwartiertje, 10 minuten, een kwartiertje, zo'n stickertje wel af hebt. En ze zijn natuurlijk super leuk te gebruiken in bijvoorbeeld een bullet journal. Er nog meer mee kunnen doen. In een agenda kan je ze plakken. Je zou ze nog kunnen inlijsten als schilderijtje, kinderkamer. Misschien is dat leuk. Of je kan er een ornament van maken. Dan plak je het op een leuk houten achtergrondje en dan hang je het bijvoorbeeld in je paastak. Dat kan ook. Waar ik het voor ga gebruiken, dat weet ik niet. Want ik ben momenteel eigenlijk niet meer aan het bullet journalen. Dus daar wordt hij dan niet voor gebruikt.
En dan zal ik even goed laten zien hoe die eruit ziet. Hoe schattig is dit stickertje? Dit was de diamond painting die we vandaag gemaakt hebben. Een paashaas met een paasei. Dat was de diamond painting video. En we hebben dit keer natuurlijk iets van Pasen gedaan. Een paassticker hebben we gediamond paint. En ik had jullie natuurlijk ook nog even beloofd dat jullie een rebus gaan krijgen. Hieronder in beeld. Zien jullie een rebus? Los de rebus op. Zet niet jouw antwoord in de reacties. Maar doe iets met jouw reactie. Ja, dat is een beetje cryptisch. Maar als je hem hebt opgelost, dan zie je de naam van een kanaal zie je verschijnen. Ga naar het kanaal toe. Ook dat kanaal heeft weer een rebus. En zo verder en zo verder. Als je alles hebt opgelost, dan verdien jij een prijs. En wat die prijs is, dat is een bloemetje. En het wordt beschikbaar gesteld op het kanaal van Ronald. Ronald Moestuinieren met Ronald. En hij heeft ervoor gezorgd dat er een mooi bloemetje beschikbaar wordt gesteld voor degene die alle rebussen heeft opgelost. Dus alle kanalen heeft gezien. Dus dan op een gegeven moment ben je erachter gekomen van wie er allemaal heeft meegedaan. Die oplossing kan je dan doorgeven. Alle informatie over deze actie zal ik eventjes hier beneden nog eventjes in de beschrijving even goed opschrijven. Maar doe mee. Los die rebus op die jullie net gezien hebben. En ik ben heel benieuwd wat jullie ervan gaan vinden. En alle video's. Ik ben ook benieuwd wat iedereen voor video gaat maken. Het was ook een mogelijkheid dat iemand gewoon in zijn vlog dat heeft geplakt. Het is dus niet zo dat iedereen een aparte video ervan heeft gemaakt. Maar ga vooral even kijken bij de andere kanalen. Ik dank jullie wel voor het kijken naar deze video. Vond je hem leuk? Vergeet niet een duimpje omhoog te geven. En te abonneren op mijn kanaal hier beneden. En ik zie jullie de volgende week weer in een nieuwe vlog, shoplog of een andere video. Doei!